Koen Ridder, allereerst gefeliciteerd. Vandaag al je wedstrijdjes gewonnen. Ja. Hoe ging het vandaag? Vrij gemakkelijk eigenlijk. Of nou, gemakkelijk is niet het juiste woord. Maar we hebben wedstrijden op punten makkelijker gewonnen in ieder geval. En helaas niet 8-0 gewonnen. Dat is wel het doel. Eén damesingle ging de andere kant op. Maar 7-1 is een goed begin van de competitie. Ja, je zegt al dat je het jammer vindt dat je niet met 8-0 hebt gewonnen. Dat zegt denk ik meteen wat over de aspiraties van Amersfoort. Ja, we hebben een vrij jong team met de meiden als een wat oudere speler en soms jouw Jiri natuurlijk ook wat ouder is. We willen gewoon de jonkies proberen wat op te leiden en dan kijken we wel hoe het gaat eigenlijk. We hebben niet echt kampioensaspiraties, denk ik. Ik denk dat een aantal teams ietsje sterker zijn. Maar ja, als we halve finale halen, dan weet je nooit wat er mogelijk is. Ja, je hebt dit seizoen nieuw. Waarom heb je deze overstap gemaakt? Eigenlijk heel simpel. Ik speelde competitie in Engeland. En ook in Duitsland. En de regels zijn in Duitsland veranderd dat ik niet meer dat mocht combineren. En met Nederland mocht dat nog wel. Okay. En de Engelse competitie had de voorkeur, dus zodoende. Okay. Vorig jaar ben je gestopt met de topsport, eigenlijk. Ja. Waarom heb jij dat toen gedaan? Ik kreeg een aantal mogelijkheden op maatschappelijke carrière. Een eigen bedrijfje opgestart. En die mogelijkheden komen natuurlijk niet dagelijks voorbij. Dus ik had zoiets van, nu is het juiste moment om... Punten zetten achter mijn topsportcarrière en meer te richten op maatschappelijke carrière. Je miste daardoor het WK in Kopenhagen. Ja. Mis jij dat eigenlijk, de hele topsport bijvoorbeeld? Nee, helemaal niet eigenlijk. Misschien voor sommige mensen onbegrijpelijk, maar ik mis het helemaal niet. Ik heb heel veel uitdagingen in wat ik nu doe. En daar haal ik eigenlijk dezelfde drive uit. Als er een nieuwe klant binnenkomt, voelt het hetzelfde als dat je een overwinning hebt in een grote wedstrijd. Dus, ik haal mijn energie en motivaties uit andere dingen. Ja, buiten het spelen om doe je dus veel meer. Onder andere zit jij in een atletencommissie. Waarom heb je daarvoor gekozen? Ik heb natuurlijk de afgelopen 10 jaar heel veel gereisd. Heel veel dingen met toernooien meegemaakt. En er zijn heel veel dingen die ook die aan verbetering toe zijn. Hm. En dit was een manier om iets meer je stem te laten horen bij de Wereldbond. Om te kijken van... Dit zijn de dingen waar spelers tegenaan lopen. Hoe kunnen we dat verbeteren? Kun je een voorbeeld noemen wat jij hebt aangedragen? Een van de grotere punten die op dit moment spelen zijn individuele inschrijvingen. Inschrijvingen kunnen nu alleen plaatsvinden via je bond. Dus via je lokale bond, dus in ons geval Badminton Nederland. Maar wij kunnen niet direct naar een groot toernooi direct inschrijven. En er zijn heel veel spelers wereldwijd die daar problemen mee hebben. In Nederland gaat het goed, want als ik niet bij de bond zit, dan schrijven ze me wel in. Maar bijvoorbeeld in Maleisië... Als jij uit de bond stapt, dan willen ze jou niet meer inschrijven voor internationale toernooien. En dat zou natuurlijk niet moeten kunnen.